vergeving schenken. Wat is het mooi om met Pasen allemaal echt tot leven te komen. Gelooft zij Jezus Christus in alle eeuwigheid. Amen. Thank you.
Onze Vader, wat we straks bidden, is een heel klein beetje anders dan wat protestanten en katholieken gewend zijn. Het is het zogenaamde ecumenische Onze Vader. Het is wel gezond voor ons allemaal, zodat we wat meer aandacht bidden de woorden die Jezus ons heeft toevertrouwd. Wij luisterden zo net naar het verhaal van een moedige man. Van Elias Shagur in het dorp Ibelin in Israël. Een geestelijk leider die zijn tot op het bot verdeelde gemeente met elkaar laat praten, spreken. Hen met elkaar in contact brengt. Leert de ander te respecteren en te aanvaarden. En zo in dat dorp vergeving en verzoening tot stand brengt. Ook wij vanmorgen in Heerenveen bidden om verzoening en om vergeving en om onderling respect. Laten we bidden. Laten we bidden, God, op deze dag waarop wij het feest van leven van de levende vieren, willen wij u danken. Voor het licht dat telkens weer doorbreekt. Voor het weten, soms, hoe nabij u ons bent. Voor de liefde die wij ontvangen. Voor de kleuren en de lach die ons leven sieren. Voor mensen die durven opstaan. Voor mensen die blijven zingen. Voor mensen die genezen, helen en troosten. Voor momenten van vriendschap en verbondenheid. Voor momenten van hoop en moedgevend woorden. Voor momenten van leven die de kleur van uw toekomst in zich hebben. God, op deze dag waarop we het feest van leven van de levende vieren, denken we aan hen die wij verloren hebben aan de dood. En wij bidden u, houd hen in uw hand geborgen en koester hen aan uw hart. Tot aan de dag van de opstanding, als de dood niet meer zal zijn. Wij bidden u voor al die plaatsen op deze wereld waar mensen elkaar naar het leven staan en elkaar het licht in de ogen niet gunnen. Met name noemen wij Oekraïne, Somalië, Iran, Jemen, Syrië, Israël, Palestina. Wij bidden voor onszelf dat we u zullen ontdekken in het leven van alle dag. En als wij proberen te gaan op de dag van de vrede, geef ons dan doorzettingsvermogen, geloof, hoop en liefde. Wij bidden u, God, voor onze wereld, waar zoveel mensen op zoveel plaatsen de taal van geweld en haat spreken. Laat uw woord de mensen laten raken. Beweeg de mensen tot verzoening. Zo bidden wij in de naam van de vredevorst Jezus Christus, onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden,